Ga niet tot mijn dood ijskasten uitdelen. Wanneer was u voor het laatst echt trots op mij? Als het leven weer eens vastloopt als een oude langspeelplaat. Met maar steeds dezelfde mensen en dezelfde borrelpraat. En je weet niet te ontsnappen aan het voorgedroogd milieu. Ja, goed. En geef het leven jeu. Omdat ik hier stik! Ik stik in dit huis! In jouw leven zit ons leven, want wij leven. Wat? We gingen niet naar de bioscoop. Het is allemaal verzonnen, we zijn nooit geweest. Niet één keer. Draai je om. Klant moet vol, we blijven op je ja. Ik zei het spijt me, hoorde je dat? Iedereen loopt bij me weg. Want jouw leven is ons leven, dus wij blijven je trouw. Als je naar het einde van de wereld gaat. Niemand gaat naar bed als de sterrenshow op is. Sorry, Geef niet. er was ineens heel erg niemand. Snap je dat? Ken je dat? Dat je gezien wordt door 10.000 ogen en toch niemand? Snap je? Mee in de flow.